En na 20 koude, klote, koude kilometers kwam ik eindelijk aan in Murmansk. Murmansk. En ik kom daar binnen. En plotseling hoor ik in de verte iets dat ik herken. Ken je dat gevoel, Peter? Dat je iets herkent. Je weet dat het bij je hoort. Maar het is niet van jou. Wij Surinaamse mannen hebben het vaak als we naar kinderen kijken. Maar toen keek ik. En toen dacht ik van wacht, het is André. André fucking Hazes in Murmansk. Het was helemaal geen André. Het waren Boris en Karloff. Dat geluid kwam uit een of ander soort koude klote karaoke café. Je zou je afvragen waarom ik vloek, maar ik had het koud, koude klote wel te verstaan. En het café stond bekend als een gezellig schipperscafé. Dus ik ga dat café binnen, doe die deur open. En een hele kolere kudde kaaskoppige kikvorsmannen kijkt me koud aan. Tot eentje zei: kijk nou wat! Het is toch die Soko-Soko-neger? Het ijs was direct gebroken. Ai man! Eindelijk werd ik herkend. Na al die jaren, helemaal in Murmansk, werd ik herkend. Die mannen waren dol enthousiast. Ze zeggen, hey, kijk wie hier is. Is Raymond. Hey, je bent veel te laat, hè. Hey, kom op. Hey, met z'n allen. Ja, kom op. 1, 2, 3, 4. Sinterklaasje, kom maar binnen met je krek. Want we zitten allemaal even. Stop! Hoe bedoel je? En zo kwam ik in contact met de hele crew van de Smittak 2, die net een klus hadden geklaard in de Barentszee. En die mannen vonden het geweldig. Helemaal in Murmansk. Een BN'er. Een bijna Nederlander. Ze konden het niet geloven. Wat doe jij hier? Zeg, jongen, ik probeer in Fort Europa te komen. Fort Europa, dat is toch geen probleem? Ga je lekker met lunch mee? Maar je moet wel werken, hè? Wat voor werk? Nou, we hebben een kok nodig. Een kok? Hoezo? Ja, god, het is een tragisch verhaal. Maar onze kok Cees... Ja, dat is Kees met een C. Die was hier verleden avond ook. En die zat aan de vodka met Cool Best. En daar had hij veel te veel van gedronken. En toen dacht hij dat hij ijsbeer kon neuken. Nou, het was geen mooi gezicht hoor. Ze hebben met haar en huid opgevreten. Ik zeg gewoon, kok, houden jullie van roti? En voordat je dacht, was ik de nieuwe kok op de Smittak 2. Op weg over de Noordzee naar Kopenhagen. En niet op het koude dek, maar lekker in de kombuis naast het warme gasfornuis. En die mannen vonden het geweldig. Want ik was de eerste zwartwerkende zwarte kok aan boord van de Smittak 2. Hilarisch! Hoe bedenk je dat? Een zwartwerkende zwarte kok? Hoe kan dat? Hé, hey, zwarte kok, we houden wel van zwart, maar niet het eten, hè? Wat heb je voor ons klaargemaakt, oh zwarte kokketje, wat heb je voor ons... Zwarte kok, dit zwarte kok, dat zwarte kok, zus zwarte kok, zo, ik werd er strontziek van. Ik was daarom ook blij toen ik Kopenhagen aankwam, ik op mijn horloge keek. En ik zag dat het tijd was om te gaan. Zwarte kok. Ga zwarte kok in je strot voor je rammen. En je weet wat voor kok ik bedoel. Wat bedoelt hij, papa? Jongen, lul niet. Vraag aan je moeder. Tanta si tonko sori mi ko sori me. Madretsma. Och, Amsterdam. Amsterdam. Dat is Zuidwest. Is zeker weten.